Stel dat mijn kinderen thuis zouden komen met een witte partner. Dat is echt een hele moeilijke vraag. Ik zou het heel moeilijk vinden. Ruminaili is 23 en trots op haar Curaçaose roots. Daarom doet ze mee met een Miss Black Hair verkiezing. Maar alleen een zwarte man kan haar gelukkig maken. Een witte man is bij mij niet, is voor mij niet geschikt omdat ik mezelf niet zie in die witte man. Ik zie mijn cultuur niet in die witte man. Ik zie mijn prachtige kleurhuid niet in die witte man. Ik zie mijn smaak niet in die witte man. Ik zie gewoon mezelf niet. Ruminaili is niet de enige. De 25-jarige Levi wil ook alleen een zwarte partner. Nou, ik date alleen een zwarte partner, omdat als eerste is het gewoon mijn persoonlijke voorkeur. En ik denk daarnaast ook dat, zeg maar, als je kijkt naar jezelf en je houdt van jezelf, dat je dan ook wel met iemand wil gaan die op jou lijkt, waarvan je eigenlijk ook zelf houdt. Dus dat is ook eigenlijk een beetje de reden waarom ik ook voor kies om alleen zwarte personen te daten. Wie op zoek is naar Black Love, kan terecht op de populaire Facebookpagina's zoals Melanin Singles Lounge van Mona Lisa. Ze wil niet herkenbaar in beeld, want naast likes ontvangt ze regelmatig haatberichten. Dat wij racisten zijn, of wij nu wisten dat zwarte mannen allemaal AIDS hebben. Dat ze het eigenlijk op de event komen verpesten voor ons. Hè. Als het doorgaat, dan zullen we wel zien. Hè. Het is alsof je gestraft wordt voor het feit dat je op je eigen mensen valt. En dat gewoon promoot. Je promoot Black Love. En dat is niet goed. Veel kritiek dus op Black Love. Maar zijn deze jongeren nou racistisch bezig? Nou, mensen die dus mijn keuze racistisch vinden, zou ik als eerst willen vragen, nou, wat is dus racisme, wat is dus racistisch? Mijn mening is dat racisme een systeem is. En allereerst is het zo van iedereen heeft zijn of haar eigen voorkeur als het gaat om wie je valt. Daarnaast geloof ik ook in dat zwarte personen niet racistisch kunnen zijn. En de reden daarvoor is omdat we op dit moment niet de middelen hebben om eigenlijk te kunnen discrimineren. Want wat kan een zwarte persoon doen om een wit persoon te stoppen om aan een baan te komen? Wanneer een Japanner met een Japanner gaat, is het gewoon volkomen normaal. Als een Chinees met een Chinees gaat, is het volkomen normaal. Als wit met wit gaat, is het volkomen normaal. En wanneer wij kiezen voor onszelf te gaan met een zwarte partner, dan is dat opeens raar? Nee. Black Love Matters.